Ja, goed. Ja? Ja. Vergrutlijst erbij. Ja, het vergrutlijst met erbij, want het is vrij klein allemaal, zeg maar. Maar je hebt een vergrutglas app op je telefoon? Ja, nee, Sjoerd, dat doen we gewoon even een foto en dan Oh, zo. een foto en een issue. Ja. Zo doen we dat even. Nou, lees voor. Noem een titel van een kaart, toon de bovenste kaart van je trekstapel. Is het de genoemde kaart, neem deze dan in je hand. Van die trekstapel. Neem eens eerst bedenken wat het is. Wat? Ja, die kaart. Maar eens bedenken wat dat is. Een munt. Een munt, oké. Nee, helaas. Dan bent hij weer om. Nou, dit is een bordspellenavond in de Unitas in Sint-Nicolaasga. Ik doe dat 6 keer in het jaar. En mensen kunnen zich opgeven om hier een spel te doen. Ik heb een gedeelte van de collectie meegenomen. Ze kunnen een spel kiezen wat ze willen. Ik leg het uit, of mijn man of mijn kinderen leggen dat uit. En dan gaan ze vooral genieten van het spelletje. Dat is nog niet. Nee, dat binnen 12. Snap ze nou een beetje? Nee. Nee? Oh, ik vind dat ze het heel goed snel. Ja, voor mij gaat het wel aardig. Ja? Ja, een beetje. Maar het is wel dreigzaam. Speel je dit voor het eerst? Ja. Dus met het even een beetje uitziet je hoe het werkt. Ja. Het is een pandemic en dan, nou ja, corona helpt. Maar we hebben een epidemiekaart gekregen en toen waren we fanatiek. Nou snappen we het speeltje echt. Oké. En wat is dan de bedoeling van dit spel? Met de medicijn ziet je maatje. Ja, met de pandemie verjaaien. Ja. Spel geslaan. Ja. Oh, je hebt jaren bij elkaar? Ja, dat ben nou niet een team. Oh, ja? We schrijven ruzie. Oh ja. En wat is er leuk om zijn jong? Ja, gewoon gezellig samen een speeltje spelen. Want je thuis wilden ze dat net. Nee, ik ben te fanatiek. Oh ja? Dus dat was ze nooit. Maar ik zie altijd te fanatiek bestuur net. Oh, Satishin is wel iets meer een vrouwending dan een mannending, of net? Dat hebben wij ook altijd geconstateerd. Ik weet het niet waar het aan ligt, want ik ga ook wel naar de bordspellenbeurs. En daar zijn ook wel heel veel mannen over het algemeen. Maar moet ik zeggen, dit zijn wel wat instapklare spellen, misschien een beetje familiespellen. En mannen zijn meer van de wat zwaardere spellen die misschien wel 3 uur duren. Dus misschien zit daar het verschil in. Wij komen hier echt voor het 4e seizoen al, dus ja, vanaf het begin. Je bent echt fans? Wij zijn echt fans, ja. En hoe fanatiek ben je dan? Ik net. Heel fanatiek. Zelf spelregels verzinnen. Dat is heel fanatiek. Dus dan was het in de gaten hoor? Ja, we staan in de gaten hoor.